Wat best al? Een boom. Ja, Een hele lange. een hele lange, ja. Ik zeg tegen alle kinderen hier, moet je veel groentes eten, word je ook zo lang. Maar niet te veel groene groentes, want dan word je groen. Ja, Correct zoals daar. ja precies, ja. Wij zijn de dames, hè? We zijn dames van stand. Ja, we hebben ook 4 kinderen. We zijn de dames van stand hier van Apparatuitsdagen. Ga je met wat nights in? Ja, het is echt heel erg leuk hier. Een beetje druk, een beetje normaal volk. Maar ja, dat hoort er dan ook weer een beetje bij. Hè? Ja, dat is ook wel denk ik zo. Ja. Maar verder vinden wij het wel leuk, hè? Ja, heel leuk. Ja. Het is hier leuk om te wezen in Dokkum hoor. Ja.